Hallo, ik ben Luc Ja. en hier is mijn papa. Welkom. Hi, hier is Luc en procent is 5. En hier is mijn papa. Ik ben Luc en 5 Ja. procent is 20. 20 candy. Ja. Ja? En er is volk Frank. Ja. Hallo, ik ben Luc en... Ja, is goed. Ja. Ik ben Luc en hier is mijn mama. En procent is 15. Jullie kijken ze. Plop! En hier is mijn lion. Ja. En ninja. En hier is mijn lawn. En garbage truck. En truck. En hier is mijn persoon. Ja. Ja. Oh. Ja. En nu is mijn tiger. Ja. Oh, niet toch. En is Niet gooien. is gevoeld. Nee, je mag niet gooien. Is fun. Bye bye. En hier.